De maaitijd is jood begonnen en dat is te vernemen op het loon. Maar een soort gruidevogels binnen er nog net te zien. Nijswargers hoegen deze week dus net manmachtig de gruiden in om nesten te beschermen. Vogelwacht Jesterijn wil mijn baan uit de buurt het eerste liep uitvinden. Maar dat ziekje is nou van de baan. Teleurstelling voor de baan en ik voor de leden. Het is een teleurstelling, dat zeker. Want wij hier heel graag gewoon nog even vrij veld hebben om toch even mooie vrienden erop uit. De dooi plukken, is het net maar de boot, is het wel even maar de auto vet. Ja, en dat maakt het de dooi altijd wel heel compleet van jezelf. Gewoon vrij man in het veld. Ja, en het is gelijk nooit zwaar. Dat wie het en Wiekelien ik al. Alleen nog dan wie het even maar een competitieverbond voor het eerst van Friesland, een gemeente Eiken. Ja, en dat is gewoon stapzetten, maar dat betekent dus nou gewoon je plicht van in je eigen wachtgebied. Vreed nam het ministerie van Economische Zaken het besluit tot een dwangmaatregel met een boete van €2500 daags als er nog naar aangezocht wordt. Wol Nijswarg, maar geen wedstrijd dus. Ze hopen het boem vatten komen dat ze boetes krijgen. We hebben als hoofdbestuur van het Boer van Frieske Voerwachten besloten om na een week daarmee te stappen. En dat betekent dat er net meer oproepen wordt om de eerste eind te vinden. Maar ja, gewoon de leden weer oproepen om de Nijswarg zo volle mogelijk op te pakken. En vanzelfs je er ijziekje bij, maar dan wel in het eigen wachtgebied. Er binnen ook vogelwachtleden die het wel achter het besluit van het boom staan, als die van Grauw. Ja, daar staan we helemaal achter. Het ijziekje niet eigenlijk die je nooit terug in maken. Dat is, want ja, het ijszieken heeft in het verliezen al een heel soort klappen krijgen. En het heeft ik helemaal niks met ijszieken meer te maken in die zin. Dus ik kan me niet voorstellen dat mensen die het dan het willen, dat die dan een soort willen en nog te onbeleven. Dus het hier nooit wees maken dit hier. De komende weekend zal de BFVW bezien hoe ze het in de dwangmaatregel ingaan kunnen. Want die is naam zonder kennis van zaken, vindt het boom.